De eerste reetrieders hebben we vanmorgen op natuurijswegen. Op een flintertin ijsvlierke op een Riepzerke polder. Het waren een groep van de manners 8 het vanmorgen om een paar streken te zetten. Lang hoe het net worry, de zinnenbaan er een goeie 20 minuten het meeste ijs alweer voort. Een grote kraan van het Friese bedrijf Kielstra is vanmorgen in het Drentse Gieten rug terugrieden op een rotonde. De kraan botste in een ieren wal op een rotonde en vleeg in de brand. De brandwacht had het vuur blust. De politie kan hem niet steeds op de taststand van de chauffeur, maar giet nevens een wutvieder van het slimste uit. De 60 meiwerkers van Jildtransporteur Brinks in Drachten vieren het actie. Ze nemen de mei het stokje van de landelijke estafette actie oer. De actie houdt in dat Jildautomaten van banken in Friesland, Greensland en Drenthe net bijvuld worden. Brinks haalt het Jild van winkels wel op, omdat oors de veiligers in het gevaar komt. Sportclub Heerenveen heeft alle 400 kaarten voor de uitwedstrijd in Cambuur verkocht. De tweede Friese derby van dit seizoen is op snel 5 februari in Ljouwert. De supporters van SC Heerenveen maken alleen nog maar een buscombi naar de wedstrijd daar. Komen de man die om 10 uur zet de kaartverkeer van de Ljouwerter fans uiteen. Joen heeft vandaag in de bewolking, wat winterse delslag. Het vriest een graad strijden en er stiert een matige zuideerste wind. Morgen Rijn en weer de sneeuw, er stiert een krachtige noordwestenwind. Temperatuur dan 4 graden.